En dit is het nieuws van vandaag. Curaçao voert vanaf vandaag een nieuwe versoepeling van de coronamaatregelen in. Die houdt onder meer in dat de avondklok voortaan geldt van 12 uur 's avonds tot 6 uur 's ochtends. Restaurants en truckypangs mogen open blijven tot 10 uur 's avonds. Ook casino's mogen open. Alle bedrijven moeten zich wel houden aan de regels van hygiëne die al lange tijd gelden en een afstand van 2 meter blijven behouden. Minister Giselle McWilliam heeft een oproep gedaan aan alle ondernemers en hun personeel om ervoor te zorgen dat iedereen zich ook aan die regels houdt. De Extra meldt dat Steven Martina vandaag opnieuw zal worden beëdigd als minister van Economische Ontwikkeling. Hij stapte eind januari vorig jaar op vanwege een onderzoek naar belangenverstrengeling. Vandaag keert hij terug. Zijn opvolger, Giselle McWilliam, wordt weer parlementariër. Zij zal vanochtend opnieuw worden beëdigd. Yves Koop, haar opvolger in het parlement, geeft zijn statenzetel daarmee weer op. Tijdens een enquête naar het functioneren van McWilliam hebben veel mensen onlangs laten weten haar werk erg te waarderen. 2 leden van de partij Curaçao de Nostur, Carlos Monk en Tirso Petraudes, hebben een klaagschrift ingediend tegen Steven Martina. Het Hof moet nu voor 1 juli een beslissing nemen over wel of niet verder vervolgen van Martina. In die zin is er nog weinig over de aangifte te zeggen. Een aangifte in 2017 van Curaçao de Nostur tegen Martina leidde tot strafrechtelijk onderzoek. Daardoor trad Martina eind januari vorig jaar af. Afgelopen woensdag vond er een ernstig auto-ongeluk plaats op de Caracasbaayweg. 2 auto's botsten tegen elkaar op. 4 mensen raakten gewond. Onder hen oud-gezaghebber en oud-minister van Justitie Elmer Wilsu. Volgens de politie raakte Wilsu onwel achter het stuur en zou hij met zijn auto op de verkeerde weghelft terecht zijn gekomen. Daarop knalde een tegemoetkomende auto tegen de wagen van Wilsu op. Beide auto's zijn totaal losgeraakt. Vicepremier Hensrik Koeiman heeft in een brief aan de Nederlandse regering gevraagd om het CFT geen grotere rol te geven in de beleidsvorming op Curaçao. Volgens Koeiman staat in de Rijkswet Financieel Toezicht duidelijk aangegeven dat het College Financieel Toezicht een controlerende taak moet hebben. Nu wil Nederland dat zonder overleg aanpassen door het CFT ook een rol te geven in beleid. Met de brief protesteert Koeiman daartegen. Minister van Justitie en plaatsvervangend minister-president Quincy Kirigori stelt dat er wetten zijn die de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten beschermen. Nederland heeft in de voorwaarden voor een nieuwe coronalening eisen gesteld over de directie van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Verder eist het dat de Centrale Bank informatie over alle banken en verzekeringsbedrijven van Curaçao naar de Nederlandse bank stuurt. Minister Kirigori zei dat de wetten om de Centrale Bank te beschermen er niet voor niets zijn. Zoals bekend is Curaçao wel akkoord gegaan met de voorwaarden die Nederland heeft gesteld in ruil voor een nieuwe coronalening.